Ik heb hem 4400 keer gehuurd voor kinderbeginnen. En we gewoon ook beginnen. Dames en heren, mijn naam is Jackie Baggen. Dit is Jackie Baggens muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, jongens en meisjes, luisterend en kijkend publiek, zijn de artiesten bij mij aan de bar, Wies en Nicole. Zeg ik dat goed? Heel goed. Dat zeg ik goed. Je bestaat sinds een jaar. En in dat jaar heb ik er al heel veel opgenomen, zaken met. Ja. Vertel me eens, schat, uur repertoire. Ja, vertel maar. Zoveel mogelijk feestnummertjes. Van alles gaat. En dat je eigen nummertjes of bewerk je de nummertjes? Covers, ja. We hebben covers. Doe me dan gehoord. En dan eerlijk, oh nee, de buurt nog in mijn deur. Dat is me helemaal schreeuwen. Vandaag maar met die snabelen. En in de covertjes keus, wat dacht je nou zo'n beetje? Wat heb je allemaal qua sfeer, stijl en vlieden? Ja, feest, dat je kijkt te krijgen. Ja. Wat denk je dan een polka, hoempapa, hoempala papero? Ja, verschillend, samba's, ja. Elektroverdier. Ja. En de teksten, wie deed dat? Meestal Wies. Dus Wies maakt de tekst, ja. En soms die? Of heb ze zo Nee. ik heb ze eigenlijk best geregeld. Oh, wie is leuk nog een keer, dat zie ik een tijdje. Zo gaat het, ja. Oh, Ja. zoiets. Met dat 50-50 op de bühne. Ja, ja. Oh, zo. Het is een tegenwoordig, dames en heren. Zie je het nog een keer wat je snel gaat brengen, dat hè? Weer gewoon door. Weer gewoon door, hoe gaat het dan? Ja, als we weggaan, gaan we altijd 3 dagen door. Hè. We zien niet te stoppen. Serieus? Was dat vroeger al zo? Ja. Dus als je naar een hoed ging, dan eindigde je altijd in de buurt van, je begon op het Vriendhof en dan eindigde je ergens in de buurt van Liège, dan zeg maar. Nou, dat niet zo 1, 2, 3, maar we gebruiken is niet stroet. En we laten een stroet keren, hè? Ja. Serieus? Ja. Dat kan me hier onbekend dan komt die uitdrukking vandaan, hè, met het afwaswater naar buiten gekeerd. Ja, dat was zo'n tegen, dames en heren. En had je al een cd uitgebracht of nog niet? Ja. Ja. Die hebben we uitgebracht op Koninginnedag, hebben we hem gepresenteerd. Boe. In Maria Struitje. Ja. Hadden we boete waren dat? Ja, een leuk goed evenement. Ja. En kunnen jullie die cd dan eens krijgen, downloaden, zingen? Oh, je hebt de cd zelf zien al op. CD's zien ook. Die zijn we goed verkocht. Die niet verkocht, ja. Ja, ik moet gaan met een carrière gaan doen, dames en heren. Hoe kunnen de lui alle informatie over het volgen? Jackie, nog 1 minuut! Jackie, nog 1 minuut! En nou! Dames en heren, anders te koop. Voor 20 euro via Marktplaats krijg je gewoon een gerold tape erbij. Zeg ik nog 1 keer, wie zijn die koppen.nl? Ja. Oh, super. Dames en heren, voor gewoon touwwerken aan het live moment zijn natuurlijk, want dat mag niet ontbreken natuurlijk, aan zijn, in Jackie's muziekboutique. Anders had ik het even gehoord, Jackie's gezettenboutique in een nummer, allemaal met gezetten gooien, maar ja, dat zit ook zo stom op televisie. Dus ik zou zeggen, kerel, pak eens de micro, die liggen heen, en dan gaan we langzaam aan touwwerken. Aan het nummertje, ze hebben nu alles verteld over wie ze vroeger, zeg maar, boete de schuim gingen. Gaat er nu nog steeds boete de schuim? Altijd. Ieder weekend. En wat zeggen de mensen? Die gaan met, ja. Die gaan ook boete de schuim met. gieten. Dat is weer goed geregeld natuurlijk. Hè. Ze gaan samen met de mensen uit boete de schuim. Ze hebben er een liedje over gemaakt. Het is natuurlijk een instelling, een levenswijze. Weer gaan door. De klokclub. Wie is er Nicole? Weer gaan door! Een feest gebouwen, ja ergens in Maastricht. Het meeste ieder weekend zien veer dan onderweg. En als
je met de smet wilt gaan, dan blijf hij nu niet staan. Pak je onder de arm en laat je lekker gaan. En als weer gaan, dan gaan we rijden door. Ja, we gaan door, tot 3 op de feestgebouw. We zitten in het bloed. Ja, we gaan door en door, want we vullen het zij goed. Het feest kan nu beginnen, het beeld bestond nog al. Zij gaan eens amuseren, het liefst het ganse jaar. En als je met de smet wilt gaan, dan blijf hij nu niet staan. Pak je onder de arm en laat je lekker gaan. En als weer gaan, dan gaan we rijden door. Ja, we gaan door, tot 3 op het feestgebouw. We zitten in het bloed. Ja, we gaan door en door, want we vullen het zij goed. Ja, we gaan door, ja met z'n allen. Weer feesten door, ja met z'n allen. Ja, we gaan door, ja met z'n allen. Tot 3 uur. En als we gaan, dan gaan we rijden door. Ja, we gaan door, tot 3 op het feestgebouw. We zitten in het bloed. Ja, we gaan door en door, want we vullen het zij goed. Jackie, we kunnen beginnen. Jackie, we kunnen beginnen. Ja, Hans, heel fijn dat ze ook vandaag weer erbij is. Ik heb gehoord dat ze bij de FBI nog vallen zoeken. Misschien kunnen ze daar even op solliciteren. Oh, zeggen. Dames en heren, jongens en meisjes, zoek hier het publiek met de naam Jackie Bagge. En dit is natuurlijk weer een fijne aflevering van Jackie's muziekboutique. Voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, er zitten al schitterende outfits, dus Engels outfits. Duo, spik en span. Goedenavond, Jackie. Goedenavond jongens. Nu had ik geen vraag, maar dat is gewoon voor mijn eigen administratie. Wees spik en wees span. Ja, ik ben Span. Span. En hier even spik. Oh, dan hebben we dat in ieder geval duidelijk. Jongens, ik vroeg u toen juist van, heb je nog gaan vertellen? Zeg je, ja nee, eigenlijk niet. Toen ben ik me even gewoon verdiepen natuurlijk, hè, in uw histoire als Frans. En daar stond in dat je maar liefst 3 keer, Ja. 3 keer, in de finale hebt gestaan van het LVK. Dat klopt. Maar ik moet eerlijk zeggen, Jackie, vanavond is ons hoogtepunt. Hè. Ik had al op Twitter geschreven. Hè. We zijn LVK hebben we al 3 keer gestangen. Op de 11 van de 11e, afgelopen november, met Zizi Kwekwe hebben we gestangen. We hebben op de boetezitting in de zoekkool gestangen. Maar hier in de... Ja, dat is echt, dit is geweldig. In de muziekboutique. In de muziekboutique, Oh, dat is het. dat vind ik fijn. Dat vind ik fijn. Dames en heren, seksuele waardering. Ik geef het elke Duits mee naar de school, dus prima en al. Ik kom eens voor de bus terug en al. Spik en span, wat kunnen we verwachten voor de komende tijd, komende seizoen? Wat gaat je allemaal uit, vrienden? Ja, één ding is wel zeker. We hebben nu zo'n nieuwe GSM hebben we gekregen. Ja, dat is wel zo'n mediamarkt, van de ITS en wat morgen primaire. Ja, het dullige is, mijn vrouw die belt altijd. En die stopt niet bij bellen. Vreselijk, vreselijk. Dat zou ook zijn. Ja, die zit bovenop zo'n. Ja, maar. En die helpt me niet op, dus op een gegeven moment, ik zet hem uit. En dan komt hij bij de voicemail. Jackie, nog 1 minuut. Jackie, nog 1 minuut. En een half. Hans,
voicemail moet ik misschien nog even voor die instellen, Keen. En dan zeg maar een menu met 26 mogelijkheden dat het even duurt voordat ze de doop is. Ik ben toch bezig met die jongens. Jongen, heb mij je voicemail? Ja, ik kan het tegen aanrooien. Echt voicemail uitzetten. En ik ken ze ook selectief, hè. Dat de vrouw belt. En dan gaat het automatisch naar de voicemail, terugbellen en die komen gewoon door. Dat is pas echt een nieuwe feature van de nieuwe iPhone. Of wat is het? En sindsdien is zeg maar ook het contact tussen die veel beter. Ook met die vrouw. Ja, echt super. Fijn, dus kids iedereen aanbevelen. Ja, zeker. Heb er een liedje over gemaakt. Wat ik ga doen, jongens. Ja. Ik vind het fijn. Ik geef ik allebei een micro. Ja. Maar ik ga alles ontstaan. Dames en heren, jongens en meisjes, ik heb geleerd, ik ga met zo'n voicemail meteen aanschaffen. En ze laatst van, wie zal ik het zeggen, nieuwsgierige vrouw, schaf zich die aan. Ik ga het nu doen met een mediamerk. Goed vals. Wij zien ze. Toen held ze net met tegen. We doen met de rest, hoe vast en af en vier ze nu met smartphone op het test. Mijn vrouw zag cool op de achterschat, weet ze wat ik doe. Ik koop niet voor de carnaval, dus sluit mijn telefoon. We zitten over je dag en nacht, maar aan een ding, al zie niet gedacht. Want als hij druk 06 veermaal de 11, dan werd hij druk, dit bandje van mijzelf. Hey, hoi, hallo, dus hier met mij. Ik vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat ik trek hier door de straten, heb ik dat denk maar uitgelaten. En de bericht ik sloot nu af, laat gedachten naar de piep, ala. Vastgelovend laat de batterie ons leeg op scherm. De telefoon, daar geeft ik zin niet met je op het scherm. Ik zeg nog houd het kort, schat, weer streepjes zin niet op. Maar ja, zo is mijn vrouw, als die begint, kunt die niet stoppen. Te laat, niet lachen dat jij doet. Ik zit en blik, al wil ik op haar snoer. Zie terug op nu 06 veermaal de 11. En hoort u weer dat bandje van zichzelf. Hey, hoi, hallo, dus hier met mij. Ik vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat ik trek hier door de straten, heb ik dat denk maar uitgelaten. En de bericht ik sloot nu af, laat gedachten naar de piep, ala. De woorden in de show, wat was ik nu doen? Het zweet al op de top. Maar gauw nou de tap, dolly aan de grap, zonder klommel met nog streepjes erop. Ik druk 06 8 de 7. En ik werd dit bericht van mijn leven. Hey, hoi, hallo, het is hier met mij. Doe vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat nu trek toch door die straten, heb ik ons huis al vastgesloten. En de bericht ik leg nu neer. Ik pak dit op als ze nog belt. Veel plezier.